Hoi Mark. Wie is wat te laat? Nee hoor. Everybody ready? Ja. I see the bad moon rising. I see trouble on the way. Dit is de Max Rockband. Van mensen met een beperking. Hier rechts naast mij daar zit Sjoerd. Yes. Die zit op de djembe. Mark is een zanger. Op de basgitaar daar zit Erik Jan. Op de orenbasgitaar hebben we onze stagiaire Ja. Rosan. Onze begeleiding, ja, die kunnen we natuurlijk helemaal niet missen. Dat is Stefan Mooibroek. Op de drums hebben we Marcel. Deze rockband die bestaat al een aardig tijdje. Ik durf net te zeggen hoe lang. Maar ik zit er zelf nog bijna 3 jaar bij. De Max is de muzikale expressiegroep van Atelier Milieu, waar we hier zitten op de Rinkelbom. En dit is een beetje, ik mag eigenlijk wel zeggen, de topgroep, zeg maar. Toch? Mag ik dat wel zeggen? Mag ik wel zeggen? Ja. Dit is de topgroep, ja. En wij zijn een popbandje, wij noemen ons de Rockband. En wij doen heel veel, we proberen bekende liedjes te doen. Nederlandstalig, nu ook steeds meer Engelstalig. Proberen we heel herkenbaar te spelen, maar soms ook een beetje onze eigen draai eraan geven. I hear the voice of racing room. Don't go around tonight, while you take your life. There's a bad moon on the rise. Vroeger op lagere scholen wil ik altijd als jongen en ik kon altijd heel mooi jongen. Dus ik mocht altijd stemmen uit jong en de rest die zie je dan. En dan mocht ik altijd stemmen uit jong. Nou ja, muziek is eigenlijk mijn alles. Dat maakt het me blij en ja, ik vind het heel erg leuk. Ik vind alles leuk. Ja, van de djembe, de loert. Wat voor loert krijgen we dan? Heel, ja, gewoon een soort Afrikaanse loert is dat. Waarom is muziek zo belangrijk voor jou? De muziek, ja, dat vind ik prachtig. En ja, bassen is ik mooi. Muziek maken is ook gewoon, iedereen doet op zijn manier normaal mee. En dat is gewoon het allerbelangrijkste. En zo zijn we een bandje. En dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Iedereen doet mee op zijn manier. We hebben 8 en 9 februari, dan is het Cultuur- en Klankfestival. En dat is in de Rinkelbom in Heerenveen. En het begint om 12 uur tot 6 uur. En wij, onder andere treden ik op, wij beginnen om 12 uur. En er binnen alle buitenlandse hapjes te keep en er is karaoke. Hey baberiba, hey baberiba, hey baberiba, hey baberiba, hey baberiba. Maar nou is de reden dat we hier binnen net zo fleurig, hè? Want hoe is dus een mail stuurt, maar er in een vraag. Nou, ik ben slim ziek, ik ben ernstig ziek. En nou ja, het wie eigenlijk, nou ja, eigenlijk liep het me hartstikke leuk om ik nog weer eens een keer in Heer te komen, zei ik, voor de herinneringen die ik als van mijn familie zat. Nou ja, ik weet net hoe lang ik nog heb zes, maar gewoon om het idee dat ze dan nog leuke beelden van me hebben, van mijn jongen en dat ik vrolijk om binnen. Ik zei zes, maar ja. Ja, want hoe ziek best? Ik heb 4 tumoren. En ja, op zich ken ik eigenlijk net weer beter. Alleen nog met mijn leven direct mijn hormoontherapie. Oké. Ja, wat doet hij dat? Ja, dat doet me heel erg pijn. Maar ik van de familie heb er ik heel veel pijn van. En mijn mem en mijn vriend. Ja, dat doet heel zeer. Daarom wil ik echt niet weten hoe lang ik nog hier. Ik zei, ik wil echt nog wat van mijn leven maatje. We hebben nog familieuitje, koffie en een thee met een lekkere borrel en wat hapjes erbij.
En nog een Haiti en met mijn vriendengroep naar wok of bowlen. Dus de blues is wel heel positief. Ja. Ja, dat vind ik wel knap. Ja, maar ik heb mijn emotionele kant dan natuurlijk soms. Dat het even, nou ja, dat ik het even net handelen kan. Ja, soms als mijn man bij me is of zo, dan heb ik wel eens emotionele bij en dan kroep ik mijn man even aan. En dan screamen we soms even samen en dan giet het vaak ik wel weer wat. Ja, dan soms medisch dan doe ik even tukjes, dan ben ik heel burg en dan kijk ik even de tukje ervan. Ik wil eigenlijk hield ik nog even een tukje ervan voordat ik deze opnames hier. Maar ja, mijn heer die ziet zo mooi, dus ik zei ja, dan wil ik eigenlijk net op bed lezen, want dan wordt het weer aan, hoor. Ja, want het ziet er prachtig uit. Ja, mijn nicht is kapster en die heeft me hier even dien en die zou sneumen hier ik van, maar dan doen we een orenkoep. Ja, het wordt in de glitters. Kom maar. Ja. En morgen al je... Ja, alle keer komen nou, dan spelen wij natuurlijk, ik werd het dakkerhouw. Dus kom alle keer gezellig om 12 uur en net let komen natuurlijk, want we hebben een heel mooi repertoire. En vooral kom van het dak af, hè. Dan gaan we met z'n allen swingen en dan gaan we de hele tent verbouwen. En nou ja, dan kun je mij ook nog weer extra jaren jong. Ja. En die hebben een dikke knuffel aan. Ja. Hè? Ja. Als ze dat willen, mij dat inderdaad. Maar is mijn knuffel aan. Ja. Ja, ik ben gek op knuffels.